What up YouTube? Tof dat je weer kijkt naar een nieuwe review hier bij Thomas Opent. Milk Stout. Peanut Butter Milk Stout. Stout hoef ik niet uit te leggen wat het is. Milk Stout denk ik ook niet. Dat is dat er dus lactosesuikers gebruikt worden om het bier echt zo'n melkzoete, weet je wel, een beetje melkchocolade zoete smaak mee te geven. En dan zit hier ook nog eens pinda's door. Ja, of er nou echt pinda's door zitten trouwens staat er niet op. Er staat hier Peanut Butter Milk Stout with natural flavor. Belching Beaver. Alleen dat logo al. Geniaal. Ja, het is dus, zoals ik al zei, het is een Peanut Butter Milk Stout. 5,3% in alcohol. Kijk even of er nog iets op staat qua allergenen, maar nee, dat staat er niet op, want dat wil nog wel eens zeggen of er bijvoorbeeld haver of zoiets gebruikt is. America's favorite peanut butter milk stout. This silky smooth beer put us on the map. Troy came up with the idea of combining peanut butter with our Beaver's milk stout and he nailed it. Don't let the dark color fool you. This beer is delightfully easy to drink with cascading aromas of roasted peanuts, dark chocolate and coffee. We appreciate your continuing support for helping make this style our #1 seller. Good times to you, my friend, and welcome to the Beaver family. Het is dus een Amerikaanse brouwer, dat spreekt voor zich. Even kijken hoor, gebotteld op 23 maart. Dus hij is nu april, mei, juni, juli, augustus, een stukje september. Nou, laten we zeggen een halfjaartje oud. Nou, dat is gewoon heel normaal voor het bier als deze. Milk stouts, ja, ik heb ze vaak genoeg gehad, dat is het probleem. Peanut butter milk stouts, dat is voor mij hartstikke nieuw. Ik heb dus ook echt geen idee wat dit gaat worden. Ik vind het echt heel gaaf dat het echt zo'n mooi laag alcohol bier is. Daar heb ik de laatste tijd echt wel een dingetje mee. Ik ben gek op die heftige stouts. Dat drink ze toch wel heel graag en heel veel. Maar die lichte alcoholbieren, oh man, ja, je drinkt er wat makkelijker 2 of 3 op een dag, zonder dat je nou meteen hartstikke kachel bent. Ja, nou ja. Dat vind ik dus leuk, want bier hoeft niet altijd die hoge idiote alcoholpercentages te hebben. Nou ja, zoals je net misschien kon zien bij het schenken, het bier, ja, het lijkt heel erg zwart, maar als je met het licht houdt zie je nog wel een beetje light bleeding eronder. Het is echt meer een donkerbruin, super donkerbruin, een hele mooie, cremige schuimkraag. En ik ruik gewoon chocolademelk. Nu al. Ik ruik zoveel chocolademelk. We gaan meteen eens door naar gewoon naar mijn neus. Ik kan niet wachten. Sorry. Het is Snickers. Dat is gewoon vloeibare Snickers. Dat is wat het is. Je kan heel erg moeilijk gaan beschrijven waar het naar ruikt. Maar het is vloeibare Snickers. Melkchocola. Er staat dark chocolate. Ik vind het melkchocola. Ik vind het echt van het zoet. Of nou, als je het al pure chocolade noemt, dan is het niet van de 70 of 80% pure chocola. Maar meer dat, wat je gewoon commerciële pure chocola, weet je. Je ziet je verkade puur en dat is dan 50% cacao. Best nog zoet eigenlijk. Dat soort zoete chocola. Inderdaad, veel geroosterde pinda's. En karamel. En zoet. God, dat is, ja, het is een relatieve simpele beschrijving voor de neus. Want ja, daar komt het op neer. Maar het... absurd. Ja, ik ben even nu... Ik ben wel half huiverig. Want dit kan ontzettend lekker zijn. Of heel chemisch. Van dat... dat je denkt, borderline, is het nog wel echt bier, ja of nee? Te geknutseld. Ja, hoe moet je dat zeggen? Heel veel mensen hebben tegenwoordig een probleem met sommige van die Omnipollo bieren. Die dat ook doen. Neo Mud Cake. Nee, niet Neo Mud Cake. Welke was het ook alweer? Misschien was het wel Neo Mud Cake. In ieder geval echt van die flinke, heftige pastry stouts. Met zoveel smaken erin en zoveel adjuncts. Dat sommige mensen echt zeggen, ja nee, dit is te... En dat probleem heb ik nog niet. Ik vind het nog wel lekker. Maar ik begin wel te snappen wat mensen bedoelen. En dat krijg je een beetje in de neus. Maar die geroosterde pinda's is echt geniaal. We gaan proeven. Ik ben heel benieuwd. Proost.
Bier is best veel koolzuur. Het bier is carbonated. Het bier heeft veel koolzuur. Prikkelt heel erg voor aan je tong eerst. Best van die fijne, prikkelende koolzuur. Niet fijne als in dat het lekker is, want ik moet even zeggen, ik vind het dus niet zo lekker. Het doet bijna een beetje, doet een beetje afbreuk aan de smaak. De smaak is goed, de smaak is lekker. Veel noten, pinda. Komen wat geroosterde tonen komen ook heel heftig naar voren. Zowel van de mout, maar ook natuurlijk van die geroosterde pinda's. De chocola ligt inderdaad een klein beetje een koffiebittertje. Nog steeds een beetje spastisch af en toe een fruitvliegje proberen te pakken. Het wordt gelukkig steeds minder. Geroosterde pinda's. Chocola, zeker weten. Het enige wat echt afbreuk doet. De body is ontzettend zwak. De body is echt heel licht. En omdat je dan dat Snickers ruikt, verwacht je ook in de smaak in je mond, verwacht je echt dat kauwen op een Snickers. Weet je, die dikke pinda's, dat karamel, dat chocola. Snickers moet je wel wat werk voor doen. Dat verwacht je dan en dat krijg je niet. Dus dan is het mondgevoel is eigenlijk te licht voor wat de smaak te bieden heeft. Maar dat gezegd hebben, het is verder wel gewoon een hartstikke geinig biertje. Ik weet niet of ik het hele flesje op zou kunnen krijgen. Het is een beetje te... Er zit een zoetje in. Het is een zoet bier om te drinken. Maar tegelijk ook bitter. Er zit echt wel dat geroosterde mout bitter in. Koffie bitter. Sorry. Het zit erin, maar de balans is een beetje zoek. En op een moment heb je het idee dat je iets zoets in je mond hebt. En dan gaat het heel erg toch door naar dat bittere. De finish blijft voornamelijk veel bitter. Bittere mout. Geroosterde mout, bittere mout. Ja, de neus is fijner dan de smaak. Daar ben ik wel heel eerlijk in. Ja, het is geen vies bier. Puur op de neus zou ik een veel hoger cijfer geven, denk ik, dan alleen op de smaak. Maar daarom doe je ook beide. Je blijft zowel proeven als ruiken. Proeven, ruiken. Misschien dat het bier na verloop van tijd nog wel wat meer opent. Ik twijfel over een cijfer hier. Ik vind de neus erg lekker. Ik vind hem in de smaak toch wat missen. Voornamelijk een beetje die punch. En het mondgevoel. Dat lichte, zwakke mondgevoel doet echt heel veel tegen het bier. Voor mij persoonlijk. Ik weet ook dat er mensen zijn die de blubberdikke jetsers, hashtag blubberdikke jetser, niet echt waarderen. Ik wel. Dat had ik hier wel wat meer willen hebben. Maar goed, laten we ook wel zijn. Het is maar 5,3% alcohol. En tuurlijk kun je met trucjes zoals bijvoorbeeld tarwe gebruiken. Een haver. Voornamelijk de haver. Hier had haver in gemoet. En Imperial. Het had een oatmeal milkstout moeten worden. Als je het mij vraagt. Dan was de body ook net iets dikker geweest. Aan de andere kant had je er te veel haver in gedaan. Dan gaat het natuurlijk ook in de smaak meewerken. En dan doe je misschien weer afbreuk en dat snickergevoel. Dus dat is... Ja. Moeilijk. Ed. Ik hou hem tussen een 3,5 en een 3,75. Ik ga hem straks op Untappd, ga ik hem het uiteindelijke cijfer geven. Tussen een 3,5 en 3,75. En als ik het niet vergeet, zal ik onder in de omschrijvingbox nog even aangeven wat ik er uiteindelijk echt van vond. En straks op Untappd
Als ik hem erop zet, dan komt het daadwerkelijke cijfer echt wel. Maar die iets te heftige koolzuur aan het begin, voor je mond, dat prikkeling op de tong, in combinatie met het zwakke mondgevoel, doet echt afbreuk. Anders had ik hem met gemak een 3,75 gegeven. Makkelijk. Misschien zelfs wel richting een 4. Ik ben heel benieuwd. Ik wil eens even de website van Belgian Beaver bekijken. Of er ook een Imperial version van deze is. Kijk hoe die eventueel zou zijn. Maar kijk dus ook naar Untappd. Of onder in de omschrijvingbox waar uiteindelijk het cijfer is van deze video. Als ik er trouwens een beetje ongemakkelijk bij zit. Ik heb ontzettend last van mijn linkerschouder. Ik heb mijn nek hier. Ik heb dat op de tocht gelegen denk ik. Dus jee. Ja. Je ziet het cijfer terugkomen. Dat was het voor deze review. Like de video. Abonneer op mijn kanaal. Je kan me terugvinden op mijn andere social media. In de omschrijvingsbox onderaan de video vind je de links naar mijn Untappd, mijn Instagram en mijn Facebook pagina. Waarin je bieren kan vinden die ik niet review. Toch wel het een en ander over te zeggen. En ik zou zeggen tot de volgende review. Proost!